Bij Holwert ben die de inzitters betocht van een Engelse bommenwerper. Het vliegtuig startte del op 26 juni 1943 in de Zeedijk bij Holwert nadat het besketten was door een Duits jachtvliegtuig. Aan boord winnen 5 bemanningsleden uit Australië en het Verenigd Koninkrijk. Nabesteen van de verongelukkige vliegers binnen van 4 komen om de bemanningsleden te betinken. But the connection with the family is important. The fact that we have Australians and other nationalities in this part of the world who gave their lives, and it's important to make the effort to come over and to do the right thing and commemorate them. It was important for us to be here today, not just to remember John, but also to remember Margaret, his wife, and to honour his bravery, to do what he and the rest of his generation did. De feestjes aan een skof dwaande uit berging van de Wellington bommenwerper. Nou, dit was een zeer gecompliceerd werk. En dit is een verhaal dat is wereldwijd nog nooit eerder vertoond. Een vliegtuigberging zoals we dat in Nederland doen, dat is al uniek. Dat doet niemand in de wereld zo. En wij hebben nu 2 vliegtuigbergingen tegelijk gedaan. En terwijl we in Hallen bezig waren we hier bezig met de dijk. En dat maakt het allemaal zeer gecompliceerd. Familieleden kennen Dion van het vliegtuigbesjen die het al opgroeven binnen. I think it's amazing what you guys have done. Much appreciated. You're welcome. Thank you for coming over. I suppose the first reaction was a bit of a heart-stopping moment because it was just quite overwhelming to see such a large hole in the ground and the fact that they'd been there for so long, and to then see almost an empty hole in the ground. So the recovery has been quite amazing, really, by the sound of it. Onder in de ontgraving, daar ziet u een vliegtuigmotor liggen. We hebben nog een motor, dat is een schuivenmotor, een Hercules. En die vliegtuigwrakdelen die zijn uitzonderlijk goed geconserveerd. De 5 bemanningsleden binnen nog altijd vermist. Het onderzoek naar de stoffelijke resten gaat nog heel iets verder.